Een kilometer op de fiets, dat is gewoon, ja, dat is gewoon echt killing. Daar moet je gewoon niet te veel van rijden per jaar. Dat is gewoon niet heel erg gezond. Ja, het is gewoon een heel zwaar onderdeel. Je kan jezelf helemaal leeg rijden op de fiets. Dus het is, kijk, fietsen is niet een super technische sport zoals bijvoorbeeld schaatsen. En op de fiets is het eigenlijk gewoon constant een minuut lang duwen, trekken zo hard als je kan. Na een rondje begin je al echt wel lactaat aan te maken. En na 500 meter, na 30 seconden, is die verzuring al best wel hoog. En dan begin je eigenlijk al stil te vallen. En ben je eigenlijk al echt wel kapot. Alleen dan ga je nog eventjes 30 seconden lang doorrijden. En ja, dat is gewoon echt, dan is zo'n minuut ontzettend lang. Ja, je moet eigenlijk drie dingen goed kunnen. Je moet goed kunnen starten. Daar is dan een gedeelte van de training opgebouwd om jou goed uit het startblok te komen. En uiteindelijk ben je gestart en dan is je taak om op topsnelheid te komen. Dus daar is dan een volgende blok op gebouwd om dat zo goed mogelijk te kunnen. En uiteindelijk het laatste stukje is dan ja, je duur en je inhoud en de lactaattolerantie trainen om ja, die topsnelheid zo lang mogelijk vast te houden, wat niet gaat lukken. Dus het wordt steeds minder. En dat is eigenlijk het derde blokje wat je traint. Je bent altijd wel bang om bijvoorbeeld als je een beetje focust op één gedeelte, dat het andere gedeelte dus gewoon echt een stuk minder wordt. Maar ja, die inhoud, dat zit er best wel goed in bij mij. Maar dat moet ik wel behouden natuurlijk, want dat is uiteindelijk wel mijn sterke punt en mijn wapen. Als dat echt wegvalt, ja, dan kom ik niet op een goede eindtijd uit. Dus ja, dat moet ik wel goed onderhouden. Als je kijkt naar sprint of keirin, dan heb je wel Matthijs Bugli, Harry Lavrijzen, Jeffrey Hoogland. Die zijn de absolute wereldtop en ja, die kan ik misschien hooguit af en toe eens verslaan. Maar ja, die zijn wel echt een stukje sterker op dat gebied. En ja, in die zin denk ik dat de kilometer op dit moment wel mijn beste onderdeel is. En daar gaat mijn focus volledig naar uit dan ook komende WK. Uit door mijn bocht, toen schoot het in mijn rug. Sorry. Schoot in mijn rug daarom. Oh, dat pieps en kraakte dus. Ik voel me op zich goed, maar ik heb wel af en toe last van wat pijntjes en wat van, ja, in één keer last van mijn enkel of zo, of in één keer last van mijn knie. Dus dat had ik vroeger dus nooit. En ja, nu komt er zomaar in één keer iets opzetten, dus dat is eigenlijk wel vervelend. Alleen ja, met die rug, dat is wel een probleem, maar dat gaan we nu gewoon goed aanpakken. Met de juiste behandelingen, met fysio en ook met krachttraining wat we de komende periode gaan doen richting het WK. Dus ja, goed, daar wordt goed aan gewerkt. Daar heb ik wel vertrouwen in dat het goed komt in ieder geval. Ik heb de wereldbeker in Manchester gereden, werk vierde. En toen reed Glazer uiteindelijk een wereldrecord op C-niveau. Dus die reed voor het eerst eigenlijk op C-niveau onder een minuut. Dus ik verwacht wel dat je zo'n beetje onder een minuut moet rijden om wereldkampioen te worden. En mijn snelste tijd is een minuut en 1/4. Daar werd ik in 2016 tweede mee. Ik weet wat ik toen deed. En ik weet hoe ik er toen voor stond. Als ik nu mijn training vergelijk met destijds, dan denk ik wel dat ik op een soort gelijke tijd uit kan komen en hopelijk iets sneller. Uiteindelijk rij je een WK in eigen huis en dan wil je gewoon het hoogst haalbare podium of regenboogtrui. Daar moeten we gewoon voor gaan.